jullie zijn van? Ja, we horen bij de kosten. We zijn platenmaats 3500 man. Dat vind ik echt super vet. Dank je wel. Er werd mij gevraagd, net als Bluff zou de kast nu ook nog zo groot zijn als ze zouden zijn doorgegaan. En toen zei ik ja, en misschien was Bluff er dan niet eens aan te pas gekomen, bij wijze van spreken. Nee, ja, bij wijze van spreken. Ja. Ja. Maar ja, Nou. ik vind het jammer dat ze toen Ja, ik vond het natuurlijk vond ik het ook ontzettend jammer eigenlijk. Maar jij ging toch ook weg? Ik ging ook. Wat mij persoonlijk begon is bij de muziek. Dat is al heel lang geleden begonnen. Toen ik jonkje was van een Iris 4, 6. Ik ben een gitaarke. En daar begon ik wat op de pingel in. En eigenlijk wie dat voort. Een instrument waar ik heel vaak even mijn voet dook. Mijn omkes en mijn grote neven, Peter. Ik uit de kast spelen alle gitaar en basgitaar. En mijn hij speelt ook gitaar. Dus het was altijd muziek. Ja, we spelen sowieso met de familie. We willen prettige muziek maken bij ons. Siep kwam je wel bij mij, die zong vaker, die spelen met de gitaar. En joh, ik wil wat les en dan kwam Siep hier. Ik wil het te spelen, maar dan mocht ik wel voort dat Siep ik echt meer zong. Op het leger de squallen. Als badje dan gingen we dan gitaar spelen. En dan gingen we eens helden beluisteren. En we enkel heel snel gingen we groepjes. En toen op een gegeven moment, toen was ik hier 14, 15. Toen stapte daar in één keer een pensioen voor. En dan was Peter, die stapte eruit. En zei, we zijn vregen voor een optreden. Maar ik had nog net een band. Ik ga ja zijn, maar ik had nog net een band. Misschien was toen wel jongen. Ja, zo hebben we ons eerste optreden gehad daar. En dat was zo leuk. We zijn dit wel wat van. En we oefenen wat en we doen dat voor ons plezier. We hebben op zoek naar een toetsenist. En Peter wie op dat moment conciërge in Dokkum op het Oostergo College volgens mij. En die kwam, die had altijd een jonkje zitten te spelen. Heel mooi piano spelen in de aula. Echt, dat meen ik. Nog. Dat kwam zo bij me binnen. Ja, dat was Kees. En ik had een of andere opdracht en die moest ik dan na school dat repeteren. Ik zat wat op die piano te rammen en toen kwam Peter binnen. En die zei van, ik ben een nieuwe band aan het oprichten en ik zoek nog een toetsenist. Dat is 1985, februari. En toen zijn we de band Wish to Escape begonnen. Ik ben van de laatste lichting die nog van het eerste opgeroepen waren. Maar ik wie ongelooflijk anti-militarist ben ik nog steeds. Ik zie het de hele week in Zandvoort. Eén keer in de 2 weken kwam ik dan een weekendje bij waarom. Want ik moest daar vervangende dienst doen in het verzorgingstehuis als verpleegkundige. Ik moest keus maken en ik dacht, nou, maak maar even met die band stappen. Maar we gingen wel een missie mee z'n allen. Dus ze waren woest. Mijn vriendin, Klasina, dat is nog mijn vrouw nog heel tijd. Die ging een vriendelijk ploeg en daar wie een jongen bij. En die wilde mij ophouden. En dat wie Siep van de ploeg. En dat bandje dat hier Wish to Escape. En ik reken met die jongens aan de praat. Op een gegeven moment zei ze van, kun je een keer komen? En was er even jongen en eventueel basgitaar spelen. En zo ben ik er eigenlijk bij rekken. Al die jongetjes zo'n 80 dus. En op een gegeven moment kwam ik dus weer om uit Zandvoort naar Oorlier. Toen weer de Siertout erop. En toen wou ik toch wel heel graag waarom in de band. Nou, dat wie net samen kleren. Daar moest wel even op praten worden. Dan gingen we optredens en dan Siep de zong de held en ik zong de held. En op een gegeven moment, ja, wie dat ik net helemaal duidelijk. En
Ja, toen hij toch een stapje rond die en ik vond ik had echt Siep een betere zanger en frontman wie als ik. En toen ben ik achter de bas stingen gegaan en dat voldeerde mij eigenlijk wel hartstikke best. West to Escape, en dat doe je mijn eigen werk. En nou ja, ik hier wel een huishouding met 3 man, dus er moest wel het eerste komen. Hè? Nou, toen zijn we op een top 100 orkest beginnen, dan ben we 3 keer in de week voort. Dit is een optreden in het bolwerk wat we hebben gedaan. Dat was op de school waar Peter conciërge was. En in die tijd speelden we ook covers, want de meeste mensen willen toch dingen horen die ze kennen. Nou, en als je covers speelt, kun je dus meer optreden. We deden alles om maar geld te verdienen, om door de week onze eigen nummers te kunnen repeteren en eigen nummers te kunnen schrijven. In deze tijd ging Klaas de Jong zich ook steeds meer bemoeien met de PA, met het technische gedeelte. Op een gegeven moment besloot de band om professioneel te gaan en dat was dan Gold Rush. En dat was eigenlijk het moment dat ik geld om had hier om er heel grof in te investeren. En eigenlijk is dat vliegwiel toen een beetje begonnen. Er kwamen fans en er werd wel lult, dat het meer wie dan gewoon. En dat is de start een beetje van het succes, denk ik. We speelden in Nieuw-Vennep volgens mij, in het feesttent. En er kwam een vrouw naar huis staan en zei van... ik ga binnenkort trouwen en willen jullie op onze bruiloft spelen? Ja, natuurlijk, want dat is weer de zaad is de heen naar die bruiloft in West. Maar wat bleek nou, dat stel, dat was een heel vermogend echtpaar. Die hier 15 videotheken en die man die vond het zo geweldig. Hij zei, weet je wat, we gaan het morgen nog een keer overdoen. Uiteindelijk hebben we 4 dagen lang in de bruiloft gevierd. 4 dagen hebben we daar spelen. Zelfs Peter zong toen. Dit is zijn vertolking van Elvis Presley's Suspicious Mind. En natuurlijk, The Summer of '69, die mag niet ontbreken voor een coverband. Die videotheek-eigenaar, die was zo vergroeid met die groep... en die was er zo van overtuigd dat die jongens platen moesten gaan maken... dat die heeft toen ook nog met mij gesproken en zei van... ja, we moeten er toch uitkomen, we moeten een deal maken. En toen heeft hij, om dat proces te versnellen... heeft hij een fix aantal videobanden besteld. Hij dacht daarmee dus dan de zaak te kunnen versnellen. En dat is ook inderdaad wel gebeurd. Dus ik ben toen ook heel snel met een deal gekomen. Maar het was niet zo dat geld wat hij uitgaf aan die videobanden... dat iets te maken had met de investering van het project. Dat absoluut niet. Nee. Dat heeft het proces versneld. Ja. Oké, laatste nummer voor vanavond. Oh ja, dit gaat dus even helemaal mis. Dickie zit in het donker, kan de setlist niet lezen. En toen hoorde Piet van der Kolk, die hoorde onze Engelstalige cd. En die zei, als jullie ditzelfde doen in het Nederlands... dan weet ik jullie onder te brengen in Hilversum. Nou, dat heeft heel veel discussie opgeleverd in de band. Hier zie je ons nadenken over onze Nederlandstalige plaat. Daar waren we heel erg mee bezig. De eerste echte Nederlandstalige cd. Alles uit de kast. Nou, ik moet zeggen, ik hier daar eerst ook wel wat moeite mee. Gewoon, ik kwam ook uit die 70s rock maar het pakte wel heel goed uit. Princess, vrienden van Avondspits. Goedenavond. Master op de Rode Zadiko, Arie, goedenavond. Dag Frits, goedenavond. Wij telden 9 files. Frits Spits is absoluut voor een belangrijk deel verantwoordelijk voor het succes van de kast. Die heeft in het begin zelfs het avontuur, en dat was het eerste plaatje, dat heeft hij zelfs gedraaid als enige trouwens. In het avontuur ben ik vrij. En daarna is hij ook altijd wel die nummers blijven draaien. En behoorlijk frequent ook. Nou ja, dat gaat meestal via een plugger. Die komt dan met een plaat. En ik luister altijd alles af. Dat doe ik nog steeds trouwens. En wat ik leuk vind, dat ga ik draaien. Dat is heel simpel. Spits die gaf het dan aan, min of meer. En dan kreeg hij vaak volgelingen.
Ik heb hier de hoes nog van Visioen, want dat was eigenlijk de A-kant van de plaat. En hier op de B-kant staat alleen dat satelliet. Maar dat satelliet, dat vond ik eigenlijk veel mooier. En ook wat de tekst betreft. Want hij zegt, ik zie de pijn van het bericht. En hij maakt zich zorgen over de wereld, waarin een verschil is tussen de macht en de eerlijkheid. Hij maakt zich daar grote zorgen over en daar zingt hij over. En muzikaal vind ik het echt buitengewoon mooi, nog steeds. Satelliet, je geeft de beelden aan de aarde door. Ik zie de pijn in elk bericht. Friese popgroep met platencontract zoekt de beste Friese drummer. Er zijn uiteindelijk 3 drummers overgebleven en wij waren bij de slotauditie. Dus jongens, kom maar uit de kast. Hallo, ik ben Siep van de ploeg van de Kast. We spelen Nederlandstalige rockmuziek. En we zijn net bezig met de opnames van een nieuwe cd. En net op dat moment stapt onze drummer Langdijk Animal eruit. Dus we moeten op zoek naar een nieuwe drummer. Jongens, 31 jaar geleden dit. Ik ben Nico Oudhuizen, ik kom uit Harlingen. Ik ben 22 jaar en ik wil graag bij de Kast spelen, omdat ik dan voor mijn hobby mijn beroep kan maken. En verder hoop ik dat ik samen met de Kast eindelijk eens een keer die Litouwers uit Ahoy kan verdrijven. Maar ik vind het wel heel grappig om dat weer te zien, man. Die oude beelden. Man, dat is 31 jaar geleden. Ik was 22 toen ik bij de Kast kwam, toen ik auditie deed. Dus. Dat was 1994. Jongen. Ik sta voor de keuze, risico. Ik klim op de ladder, risico. Ik weet wel, toen ik auditie deed, dat Siep die zei al van we gaan deurbreken. Die was daar al heel erg bewust van dat we gingen deurbreken. Ik had altijd zoiets van, nou dat moet ik eerst maar even zien hoe dat allemaal komt. Ik leef in een cirkel en als ik nu niets doe, dan val ik weer terug in een oneindig patroon. Het eerste album dat heeft uiteindelijk toch niet echt dat opgeleverd wat we ervan verwachten en hoopten. Maar goed, je moet niet meteen stoppen als je nog steeds wel de potentie van zo'n groep ziet. Die heb ik natuurlijk onderkend, anders had ik ze niet getekend. Dus we zijn vrolijk verder gegaan. Zonder je te kennen heb ik je gemist. Maar deze keer is het raak. En want jij bent de hemel en de aarde. De zon, de sterren en de maan. De mooiste en de liefste. Ja, en op een gegeven moment dan merk je van, het slaagt om. En krijg je altijd wat meer fans. Dat die vooral eigenlijk maar raak. Wie dat zat, ik van leven al wat, maar raak. Toen waren het best een heel soort draait in Hilversum al. Ja, en dan merk je dus van, het slaagt om. In de periode van het tweede album verkochten wij een hele soort singles en plaatsjes bij de merchandise stand. Want we waren een soort fans. En ik kwam in discussie met CNR en ik zei, ik vind het net eerlijk dat die net mij tellen. Waarom kan die net mij tellen? Ja, dat kon net, want dat ziet net in het systeem van de top 40 en de top 50. Toen kwam ik in gesprek met Steven de Jong en die vertelde mij hoe de top 40 en 50 samengesteld werd met zogenaamde tipwinkels. Dus hier kon je precies vertellen dat binnen de winkels waar je opkeepje moest. Toen kwam ik op een gegeven moment op het idee om een soort CV-fietsen te kepen en studenten mijn OV-kaart het land in te sturen om die singles op te kepen. Die financieel net aantrekkelijk voor ons, want we moesten volle meer voor betalen, maar dat telden ze in ieder geval wel mee. En dat had dus met name bij Raak, het teken van leven, had dus dat wel een soort eerste hitparade-notering opbracht. Dat was in ieder geval een keer gedraaid was door de radio. Maar uiteindelijk, wat in product het wel weer maakt. Uiteindelijk binnen natuurlijk miljoenen singles en cd's verkocht en live optredens geweest. Maar dat was gewoon al die dingen om die doel te bereiken. Maar het is altijd een soort investering geweest in uw droom. En toen kwam Steven de Jong. Die vroeg of wij de titelsong wilden schrijven voor zijn nieuwe film The Golden Sweeper. En die titelsong is een nijedij geworden. Nou, dat was voor de film ook nog een bescheiden hitje in Friesland. Jou met die hoofd, jou met die hart, als du het door mijn mind. Hier is mijn hoofd, hier is mijn hart, jou met bestaan ondij. Toen kreeg ik van de platenmaatschappij de opdracht om een Nederlandse versie te maken. En
Ja, nou ja. We zeiden dat gaan doen, maar Siep begint te zingen en het klinkt helemaal nergens naar. Ja, het kwam er zieloos uit. Ik vond het helemaal niks. Ja, ik voorzag dat het nooit wat zou worden. Dus ik heb toen de platenmaatschappij gebeld, weer Ruud van Dulkeraad. En ik heb gezegd, dit gaan we niet doen. En toen werd hij boos. En toen zei hij van, nou, als jij het niet doet, dan doet iemand anders het wel. Dan zoeken we een andere producer. Ik zei, dat moet je doen. Horen erop. Die zei van, ik doe dat niet. Ik ga het niet eens opnemen. Ja, toen zei ik van, hallo, jij bent producer en ik ben jouw opdrachtgever. Dus als ik wil dat het opgenomen wordt, dan moet het opgenomen worden. Nou ja, dat werd een beetje een hele weer gepraat en daar kwamen we niet echt uit. Toen kwamen we op het idee om het Abel Enstra Stadion uit te huren. Om bekend te laten dat wij misschien wel de beste live act van Nederland willen kunnen. Dat is een hele achterliggende gedachte. We waren al hier deer nerveus van, komt dit wel goed? Want alles geld zit erin. We zijn al die jaren vol werken. En iedereen denkt, hoe kan het nou dat iemand een onbekende band met amper een paar liedse hitsjes op in zijn stadion afhuurt? Ja, het Abel Enstra Stadion in Heerenveen was gisteravond de decor waarin nu eens geen voetbalgeschiedenis, maar popgeschiedenis werd geschreven. Nou, elke minuut van Dijk zien er volle tickets als ergens voor verkeer is. En dat wie toen net zo. We gingen al die tickets die lijn bij de free record shops, die hier toen nog. En op alle plekken in heel Nederland. Die hebben we zelf bij ons gebracht, hè? En we bellen ons, nou, hoe gaat het? Nou, het gaat best wel goed. We hebben al in Assen er al 50 verkocht. Oh, dat is wel mooi. Nou, dus dat ging wel aardig. Maar we hadden geen idee hoeveel het uiteindelijk verkocht werd. Daar kwamen we pas achter. Toen die mensen in het stadion kwamen. Nog nooit eerder in het Nederlandse popverleden durfde een regionale band een voetbalstadion af te huren voor een groots optreden. Maar liefst 12.000 fans kwamen op dit spektakel af. Dat is zo'n gigantisch gevoel dat je ziet een heel stadion vol stromen. En je weet, die komen voor jou. Dat is bijna onwerkelijk. Vanaf dat moment dacht ik van, nou zijn we wel echt geen amateurbandje meer. Nu gaat het los. Toen werd het klaar. Toen hadden we alleen nog maar een mooi concert in aan. Als we te daar, de maan is te naai, om stil te staan. Het leven wie wrang, het wacht je te lang, maar het neemt een keer. Wees maar niet bang, nee, werd bang, het hoeft niet meer. De cirkel daar beginnen. En inderdaad, het kwam op TMF en MTV en de agenda wielvol op dat moment. Maar het goede nieuws weer dat de prijzen nog eens 4 keer zo hoog waren. Het grote voordeel weer dat je natuurlijk wel dat ze dachten, nou die band, maar we houden die maar live hartstikke goed. Dat weer eigenlijk wel de start van wat later de grootste liveshow van Nederland worden is. Eigenlijk gewoon een vreemde samenloop van omstandigheden, maar onze jongensdroom die worden weer op dat moment. Hier is mijn hand, hier is mijn hart, jou mijn bestaan op daar. Lang wie het kort, en zuster, als komt het daar. De live-uitviering, opgenomen tijdens het megaconcert in het Abel Enstra Stadion, is vaak te zien op de muziekstuurder TMF. In gewoon platenzaken is de single-cd helemaal uitverkocht. Platenmaatschappij CGS neert in het nummer, maar op verzoek van de band zelfs is hun nieuwe dij toch uitgebracht. Mijn succes, het is voor het eerst dat een Friesktalig nummer zij in de Nederlandse hitparade stond. Dat ging dus gewoon op een gegeven moment door heel Nederland. Het was echt waanzinnig. Dus Nederland is gewoon voor dit Friese nummer, het Friese live nummer gegaan. Ja, dat was zo sterk. Dat kon net hier eigenlijk omheen. En ik ben CNR uiteindelijk net. Maar meer hits on, maar dit is dus Bohemian Rhapsody. Ja. En toen kreeg ik op een gegeven moment appjes van vrienden uit Amsterdam. Van jeetje, ik loop hier langs de televisiezaak en ik zie een Friese vlag en ik zie jou, wat is dit allemaal? En toen hebben we de uitmarkt gedaan en toen ging het aan, zeg maar. Dames en heren, de cast. Een
Siem, Hip, Hieber, Wibbe, Sip. Giet Kano, die presenteerde dat en hier steeds hoe Wiepke en Sietske. Dat wie een Sietske en ik. Hij is leuk, joh. Sip. Hij is leuk van dichtbij. Mag ik nog even iets vragen, Sip? En wij dingen naar die. En de orendijs belden van de platenmaatschappij. Nou, we worden hier helemaal gek, want het is net onderslepen. Duizenden cd's verkocht op één dag. Dat is gigantisch. Dat gaat er nog een keer weer op hinnen. En ja, volgens mij het eerder op de 5 mei helikopteract. Nou, dan krijg je ook nog weer een boost. Voor de nedergrond spanning en beweging neemt jongen Siep van der Ploeg een voetbal mee. Dan ook nog een uurtje wachten. Kijk, je moet het spul opgebouwd worden. Toch een beetje in beweging blijven. Ja. Dat je het podium moet komen uit een helikopter. Waar, ja, ik bedoel, ik zeg vroeger naar die documentaires van de Eagles. Nou, zo viel die dan. Ze is er niet een keer het beste grootste band van de wereld in Nederland. En dat heeft zo'n 4 weer door. En er was echt een reputatie op dat vlak. In de jaren bleef de Kast een van de populairste bands van Nederland. Maar een van de grote hoogtepunten draaien uitverkochte shows in het Gelderdoom van zo'n 100.000 fans. Ze winnen onder oren een Edison en krijgen een gouden harp voor haar een hele oeuvre. In totaal verkeer je in die jaren haast 1 miljoen platen. We hebben woorden zonder woorden en we lezen elkaars ergernissen en naar elkaars gedachten hoeven wij al lang niet meer te gissen. Naar je daar. Maar aan het grote succes zit ik aan oren kant. In 2001 ontstaan er scoren op het zakelijke vlak en rekent de Kast uit evenwicht. De commerciële druk is heeg en Siep besluit dat het tijd wordt van wat oors. Er kwamen heel soort geld binnen. En wat doen we daarmee? Nou, dan komen we eigen bedrijven, die boekingen. Oh, daar kennen we ook wel zelf van. PA? Oh, we kennen zijn eigen PA wel. Eigen vrachtauto, ja, dat zou ik wel kennen. Eigen studio. Maar uiteindelijk, wij moesten dat wel al die bijna maar spelen. En het is een soort van piramide. Ik ben dat puntje van de piramide. En daaronder al die mensen en al die bedrijven en al het geld verdwijnt. Want je bent een bandje en daarom en maar spelen, en maar optreden, en maar teropbeuken om de hele boel rein te houden. Dan op een gegeven moment houd ik dat net meer vol. Ik denk dat het helpt niet een beetje gewoon hoe de heigens komen of zo. En ja, dat is net de leukste periode. Ik denk dat we al die net goed wisten wat we doen. En ja, dan komt het op een gegeven moment in de rechtszaal, waar het helemaal net bij was. De bandleden van de Kast willen geld waarom haar van de oud-manager De Jong, zodat ze haar schulden afbetalen kunnen. We hopen nogmaals dat de lussen en lasten deel worden. En daar zitten we weer voor met Klaas. Ik wilde ergens rond 2002 toen zie bellen, Klaas, ik ga correct 3 maanden vrij gewoon en dat wil ik zo houden. Ik wil stopje en per direct. Nou, dan moest ik even nog nadenken. Ik zei, dat kan absoluut niet. We hebben een groot bedrijf. We hebben een tour staan. Als we dat cancelen, dat kost wel 2 miljoen. Dat kan ik nog net. Hij zei toch wel ik het. Toen ik zei van, jongens, ik wil even rust. Want ik kan net meer normaal lostritten en mijn privéleven is er net. En ik moet even bijkomen. Toen sloeg de complete paniek daar, bij alles en iedereen. Want toen dacht daar gaat dus melkkoe. Dus ja, toen weer dat even. En toen is het alleen misgegaan. Ik snapte hem wel, want hij lag onder ketting. Hij mocht er niks nice van de band. Wilst ik dat wel mocht. Ja, toen hadden we ook gewoon de onderlinge afspraak van je gaat voor 100% voor de Kast. Dat was gewoon, je deed er niks naast. Dat kon ook niet. En daardoor is misschien ook wel de bom gebarsten op een gegeven moment. Ik zat in Siep,
we moeten dat net zo definitief doen. We maken de tour houden, dan kondigen we sabbatical houden. En daarna komen we gewoon weer in het Lidsbron. Dan gaat dus entertainmentbedrijf dat ontmantelen we. We doen gewoon lekker als de kast wat de snappels pakken. En ook is met lekker doen was de solo doen was. Tot mijn grote verbazing werd ik bellen 3 dagen later door de accountant dat de jongens me uitkeepje wonen uit de BV, omdat ze alles zelf doen wonen. Ze wonen me ook niet meer zo'n aandeelhouder. Daar ben we uitgegaan. En een jaar later, onder druk van intermanager en advocaat en weet ik het al meer, kwamen ze bij het zaligmakende idee dat ze dwaald hielden, dat zij net bij machten winnen om te beslissen op dat moment hoe zo'n overeenkomst, wat ze zelf doen. Dus ja, dat kwam uiteindelijk onder de ruchter natuurlijk, want ja, dat is contractbreuk. De uitkeepsom van manager Klaas de Jong. Die zou berekenen wijs op cijfers van 2000 en doe je het financieel volle beter als nou. De bandleden zoenen dat net in de gaten handhaven, zetten haar een handteken. En zij krijgt de jongvrienden hier een vastkot van 123.000 euro. Dat hield eerst ze nou voor de ruchter waarom. En dat het 4 jaar worden en toen heeft de ruchter mij voor de volle 100% in gelijk gesteld. Kijk, die harde kant die hij had, was natuurlijk heel goed voor ons. Maar nou werd het tegen ons gebruikt. Dus ja, die lul die naar de buitenwereld was, die met harenpatanten, was hij nu ook naar ons. Ja, en ik snap natuurlijk ook wel dat als je op een gegeven moment stopt, midden in een succesverhaal, ja, en wij zijn de enige inkomstenbron, dan valt zijn imperium natuurlijk ook weg. Ja. Dus ik zeg compleet geen oren uitweg meer dan maar gewoon een hele noodgreep te doen. Ja, hij had gewoon beslaglijnen op alles. Dat toch ik mijn huis kwijtrekken ben. Ik ben in een caravan beland. Ik ben alles kwijtrekken. Dus ik hier belastingsschulden, ik hier hypotheekschulden. Want ik heb 2 jaar lang geen inkomsten. Ik heb geen band, ik heb niks. Ik heb mijn geld, ik ben miljonair, maar ik ben geen niks. Dat zal niet voortrekken. Dus nee, dat is. Op een gegeven moment adviseurs die misschien ook net de juiste dingen die een gewoon een traan al wist wat dat betreft. Ik wist gewoon net meer wat ik doen moest en ik was gewoon radeloos. En dan toch iets, misschien net het meest handige. Je ze achteraf bij kan erop en mijn verhaal doen moeten. En dan zei ze, jongens, als het net voor wordt, dan stop je gewoon mee. Maar dat heb ik net niet. Dom. We beginnen het liedschade met uw eigen kracht, uw eigen manager, 1 op 1. Bandje, ik in mijn leven, Siep in zijn leven, de band in zijn leven. Dat hier we dwaan met. In zekere zin kun je zeggen, het wrangen is dat het uiteindelijk gebeurd is. Maar je won hele putte schade. Dus het was gewoon niet goed gekomen als we door waren gegaan. Nee? Nee, dat was niet goed gekomen. Dat was op zijn kop verkeerd gegaan. Dan hadden we nou ook niet meer bij elkaar geweest, denk ik. We zijn mensen en we hebben ook alle verschillende plannen in het leven. En dan wil dat wel eens botsen. Dat kan, want dat had je in een relatie. Je had het in het hele leven. En ik denk dat met u ook wel zou gaan staan. Ja, mensen eisen hun plaats dan op. En dat zie ik heel vaak in bands. En het is bij de kast pas heel laat gebeurd. En later is het weer bijgetrokken. Na 5 jaar hebben we besloten om ons verlies maar te nemen en door te gaan met je leven. En in 2006 belde Siep op of ik zin had om mee te doen met een reunie van de kast in het VEC in Leeuwarden. Dat hebben we bij Peter in Zavenstein afgesproken. Nou, en in no time was het weer als van ouds. En sindsdien zijn we weer bij elkaar. Ja, wij leren elkaar in de kast weren. En we weten de sterke kanten van elke nie. En ja, zo verdelen we dat ook. En dat werkt als een tierlier, nog heel tijd. En dat we dit naar mij maatje met mij en mij zo'n heel mooi concert, nou dat vind ik fantastisch. Ik had het idee dat het plezier erin groter is als ooit. We gooien die handen nog 1 keer omhoog. Want je bent de hemel aan. De zonnesterren en de mannen moois en de liefst. Hartstochtelijk spontaan. Ja. Ik denk dat ze nu nog toonaangevend hadden kunnen zijn als ze zichzelf niet in de voet hadden geschoten. Eigenlijk zoekt nog veel meer uit de kast hele kennen dan wat er nou uitkomt. Dat kan nog wel groter meisje, maar ik vind het zo prima.
We zitten toch één keer in de zoveel tijd iets moois gruts. We doen leuke theatertours, we doen leuke festivals. En voor de rest door woorden dingen. Ik vind het prima zo. Als du het doos mijn mij. Hier is mijn hand, hier is mijn hart. Ja, wie besteed op daar. Lang wie het kort en zuster. Als komt het daar, vind het nooit. Zie je bij. In een nacht. Tweede Christdij is het hele jubileumconcert van de Kast en het NNO te zien bij Omroep Friesland.